Peter. Omstreeks deze tijd van het jaar staan velen met hun briefje klaar. Ze wensen zus, ze wensen zo. Ieder krijgt een speciaal cadeau. Maar ik wens jou geen diamanten, geen weelde, rijkdom of fortuin. Ik wens voor jou geen Wendy van Wanten, geen Helmut Lotti of André van Duin. Ik wens jou 7 regenbogen, die al je tranen zullen drogen. Ik wens voor jou zoveel fijne dingen, dat je steeds kunt lachen, dansen en zingen. Ik wens je de mooiste dromen, waar elfen, vlinders en engeltjes in komen. Ik wens voor jou een warme zonnestraal, dat wens ik je het meest van allemaal. Maar ik zie je al denken, ik ben nog niet klaar, want wat ik je nog moet schenken, is een gelukkig nieuwjaar. Van je klein kapoentje Femke, Zelen 1 januari 2000. Kapoentje, kapoentje, zeg maar kapoentje. Zeg maar kapoentje. Femke. Dat is voor u, zeg. Wat? Ik denk dat opa toch graag naar Wendy van Wanten zou hebben. Nee, die wil die poppen daar. Ik denk dat we nou wel een brood kunnen beginnen openen. Poppen? Die blonde beuren. Alsjeblieft. Ik ken die niet, nee, wie is dat? Leslie. Leslie